Goeien, het is woensdag 4 maart. Welkom bij Bient Miljoen. Om tafel Harmen Brouwer. Deze stoere scootjeszielen die maakt het mooi zien omke een theatervoorstelling over het skippersleven. Nico de Vries die strijde jarenlang in het alcoholslot en hij helle joet zien gelijk. En Marius van der Leij van de duo The Given Horse bezocht het al in Amerika en docht het nou ook in Japan. We mogen nu eindelijk spelen. Schrijft het positieve denken van mijn moeder toch geholpen. $17. Bam. Ja, Marius, je springt aan op het vliegtuig op naar Japan, maar houden die Japanners wel een beetje van je? Dat is de vraag, dat gaan we zien. Ja, hoe doe je dat? We gaan eigenlijk op de Bonnefoy erheen en we gaan daar zien wat er gebeurt. En we hebben tickets gekocht, dus we hebben een probleem. We gaan naar Japan en hoe gaan we dat oplossen, dat gaan we bekijken. En Spili. Ja. Nou, de jaren waansnek was van en dat avontuur in Amerika. Ja. Ja, er zijn leuke beelden van. Ja, van het dek naar het podium. Scootjesziele Harmen Brouwer, die smiet het door een hele oordenboeg. Hij wordt acteur. Ja, welkom Harmen. Ja, we kennen die van het Scootjeszielen zelfs, maar nu is het als acteur mooi spelen in Skippersbitter. Ja, klopt. Hoe ken dat, Sanieke? Nou ja, mijn omke en ik, het is een initiatief van mijn omke Bert en mijzelf. En ja, ik heb vroeger eens een keer in het Wattenster toneel spelen, in het Dwarpstoneel. Daar heb ik een keer Jan Rappies in maat spelen en daar wie mijn omke te zien en die zei van, oh dat is hartstikke leuk ding, zei ik. Nou, we moeten eens een keer te jaren wat doen. Dus daar ging jaren nu heen. Wat die omke zeker toneel spelen? Ja, die regisseert ik en zo. En, maar is net op mijn hand op tafel slaan, Jerk nog meneer. Oké, dan zie ik dat net aan. nee, dus die regisseert ik en zo. En toen hebben we 2 jaar in hebben van nou, we geven gas. Dus, ja, leuk. Mooi verhaal. Absoluut. Dat is daar meer hoe vertellen we het om draait. Eerst even voor de mensen. Waar is die Harmen Brouwer eigenlijk? Nou, zo kennen we die. Ja. Ik ben Harmen Brouwer, ik ben 16 hier en ben mijn manningslid van het Jervin Scootje en mijn Swetraper. Teach your children well. Misschien ik wel ambities als skipper, hè. Dat hij nooit voor het seizoen natuurlijk, je moet daar vregen worden. Maar het lijkt me machtig, ja. And feed them on your dreams. En daar wie het skop. En de man ben uit te schroeven verzeild, hè? Ja, waar gaat het stuk eigenlijk over? Het stukje door het scootjesziel naar de binnenveert, over toekomst en noos, maar. En over tradities en cultuur. En ja, het gaat over Hielke en Sjoerd. Ik ben 2 man van 2 verschillende generaties, die ontmoeten elkaar ook bij het scootjesziel op een lemmer. En ja, die beleven, of die komen met elkaar aan de praat. En ja, dan hebben ze door de binnenveert en scootjesziel en dan komen ze erachter dat ze misschien toch wel meer ondervinding met elkaar hebben dan dat ze denken. Wat zit er wat tussen? Want dan ben je zelf binnenfietskipper? Ja, klopt. Maar ex-scootjeszielen? Ja, klopt. Ja, het is voor mij ja, heel eigen, denk ik. Het is echt iets wat me wel leidt en ik ken me er vrij makkelijk in thuis, zeg maar. Ja. Maar ik wil eigenlijk nog een scène daar. Want daar is het scrum, mooi, die omke. Nou, dus ik heb het net screwen. Nou, dat mooi toch? Ja, mijn omke had het eigenlijk betaald. Maar kies dan een scène of een sketch om schreeuwen die het echt bij die past? Ja, moet ik even goed nadenken. Ja, ik ken denk ik wel eentje. Dat is over een scène die dan... ja, dat ik zeg maar... ja, dat ik skipper te worden op een skip. Maar dat dan net weer. Dat een oorlog wordt, zeg maar. Ik zeg net wie. Maar dat het dan ja, eigenlijk best wel hard aankomt. Ja, dat is wel een heftige scène. Dat komt uit je eigen... Ja, ik wil een beetje misschien, denk ik. Ja. Waar is dat dan in het echt? Nee, dat had ik lekker van. Dat was voor die zelf. Ja. Maar zwaar is dat er wel voor dat hij er in extra in mooi... Ja, jongen, fantastisch, jong. Prachtig. Ik kan me er helemaal in gas geven. Echt, ja. Ja, maar het is compleet door verhaal. Ik bedoel, moesten ze daar op het podium zetten? Dat is natuurlijk wel een... Het podium? Ja, om te spelen, maar om echt als acteur. Nou, nee, eigenlijk niet. Het gaat wel steeds meer die kant op, doordat Johannes heel erg daar heel erg goed in is. Maar nee, zeker niet. Nee? En jou? Samen op het podium?
Nee, ja, ons podium is de rechtbank, hè. Ja, Dus, dat kun je goed. Nou, dan mag je een beetje acteur verwijzen. Maar Ja. dat doet het dus, hè? Ja, ik doe het gewoon. Ik ben in Duitsland leven, ben ik binnenvaartskipper. Dus ja, het is eigenlijk een hele dimensie van het gebeuren. Hè, ja, het is een hele insteek. Ik moet zeggen, het is een hele rollercoaster waar je in zit. Echt, dat is echt verschrikkelijk. Maar super leuk om te doen, echt. Maar heeft ik dingen van die zelf ontdekt waarvan ze net wist dat ze het koest? Nou, ik ken mezelf wel een beetje, dus ik ben best wel een flamboyant type. Ik heb de bek altijd hier, ik sla met de hand op tafel altijd. zo. Dus, Ja. dus ja, zo lekker. Ja. Dus nee, dat komt wel goed. Oké, nou, ik ben benieuwd naar de chemie van die en die Omke. Want dat is ook wel, dat lijkt me ook bijzonder. Ja, dat is ook wel leuk, want ja, Milan en ik hebben wel gauw eens contact natuurlijk. Maar ja, nou is het natuurlijk wel echt 3-4 keer in een week met elkaar. En dan leer je elkaar ook misschien nog wat beter kennen. En ik kom erachter dat ik echt een fantastische baan met Milan heb. We kroepen elkaar gewoon om en zo. Dat vind ik mooi, jongen. Prachtig. Het is echt heel leuk. En maar Theo, die regisseert het, Theo Smedes, die erbij. Dus we hebben echt, super leuk is het. Je moet er veel aan hebben, dat is mooi. En dat gaan we. Ja, ik heb van Theo begrepen, dat is echt een natuurtalent. Ja, is dat zo? Ja, dat zei hij. Ah, dankjewel Theo, jongen. Kijk wat. Nou, wanneer is de première? Wanneer is De première is 24 april. En ja, in Grauw. Dat is net een Iepenbieren voorstelling. Dat is de voorstelling van de SKS, want die bestaat Santer hier en die adapteert onze voorstelling ik. We hebben daar naast ik nog een Iepenbieren vaststellingen. En ja, daar kun je kaarten voor krijgen op skippersbitter.nl. Goed, die kist een goed reclame. Hij Zeker. succes, een soort Willemarts, joh. Dank je. Ja, al de hele weekend zijn wij in het loon om te zien hoe het ijsziek is het verbod te beleven. Joet zorgen we een man die het en het loon bewerkt en ook nog eens een keer opkomt voor de grijdenvogels. Ja, nou naar de dag van Joet, want het is een goede dag voor mensen die het trappieren binnen maar te volle drank op. Want juist al sprutst de hege raad hem uit in het alcoholslot en Joet zette ook de Raad van State een streek troch het slot. Om tafel Nico de Vries van Anker en Anker. 130 cliënten helpen je op dit stuit, die op de nominatie staan van zo'n slot. dat zijn er inmiddels al wat meer. Binnen wat meer. Ik kan me vaststellen van de media eventjes een flesje champagne, Iep Lutsen. Nee, want Of ik moest ben je ook met nog de rijden? auto. Nee. Hey, maar wie de vreugde? Tevredenheid. Vreugde nog niet, want we hebben het doel nog niet bereikt. Dat is het vervelende. De Raad van State heeft wel een mooie uitspraak gedaan, alleen die hebben een kleine nuance vergeten. Ze hebben namelijk gezegd de oude gevallen, de mensen die dus de lopende zaken, Niet nog een slot, ha? ja, rijdende zaken dus beter gezegd, die blijven gewoon in het alcoholslot. En dat is fout. Ja, maar dat begreep ik van jou. Maar je Ja. bent misschien, ben je net helemaal tevreden met wat Daar er ben ik nou niet gebeurt? tevreden Want je over. hebt- nee? Nee, Maar je bent ook 130 mensen die het nog zitten te wachten en die heel gespannen wie een Joet. jawel, en zeker. Kijk, ik ben daar wel tevreden. Over de uitspraak zelf ben ik natuurlijk tevreden. En over de uitspraak van gisteren van de Hoge Raad natuurlijk ook. Alleen de nare gevolgen van die hele toestand, dat is nog niet weg. En dat zal dan, als het aan de Raad van State ligt, ook zo blijven. En daarom hebben we besloten om een kort geding aan te spannen. Dus je moet nog verder. Zullen we eerst even zien Ja. naar het alcoholslot, hoe dat eigenlijk ook alweer werken? ja, dat is goed. Wel handig. Ja, ja. Het systeem werkt eenvoudig. De bestuurder stapt in, docht een blaastest en als hij nuchter is, kan hij voortrieden. Als de bestuurder vol alcohol dronken had, kan hij zijn auto terug het alcoholslot net starten. Waar het denkt toe te wijzen terug een oorblazen te litten, die had het mis. Want ik onder het rieden maakt de bestuurder zo nou en dan een blaastest dwan. Nou, dan is dat duidelijk hoe het werkt. Maar jou hebben altijd een sign van dit is net goed. Nee. Op wat voor punten het nou de rugbank sign van ja, dat klopt. Je hebt gelijk, dit is net een goede maatregel. Nou, de Raad van State die heeft vandaag beslist dat het een onevenredige maatregel is. En dat had hij? Dat het een totale wanverhouding is. En het is ook niet een incident, maar het is structureel. En dat wil zeggen dat de Raad van State van mening is dat ze dit zo niet hadden mogen doen. Maar Dus- het is te zwier? Het is een te zwiermiddel bedoel je dat? Ja, het is een veel te zwaar middel, want mensen die voor de eerste keer worden betrapt, wat je zelf net ook zei,
die worden onmiddellijk veroordeeld tot zo'n alcoholslot. En, Ja, wat keer je dat uitlezen? Wanneer kreeg je zo'n alcoholslot? bij een promillage van 1,3 of meer bij gevorderde bestuurders en voor beginnende bestuurders met een promillage van 1 en meer. En wat is dat in Nou, biertjes? Dat is misschien wat handig voor die jongens aan tafel. Dat zijn bij gevorderde bestuurders, hè, de oude, langer dan 5 jaar het rijbewijs, zijn het plusminus 7 bieren. Hangt een beetje van de conditie van de mensen af. Maar dan kreeg je al een alcoholslot. Ja, en dat heeft allemaal te maken met de zogenaamde verkeersveiligheid. En het heeft zich uitgekristalliseerd tot een enorme geldmachine. En dat is met name ook, dat wordt ook gezegd door de Raad van State, dat is ook de onevenredigheid. Ja, het kost €4.000 nevens mij. Ja, als het tenminste allemaal goed gaat. Ja. Maar jou zeggen ik de andere kant van het verhaal. De mensen die het volslaan in de nederklits rekken. Ja. Wat heb jij youth van je cliënten? Nou, ik heb daar wel ideeën over. Ik vind eigenlijk dat je die hele vorderingsprocedure van het CBR, hè, dus ook het alcoholslot, als je dat al wilt handhaven, dan moet je dat onderbrengen bij het OM. En dan moet bij first offenders, hè, mensen die voor de eerste keer onder invloed achter het stuur hebben gezeten, en ook zijn betrapt natuurlijk, die krijgen dan een alcoholslot in voorwaardelijke vorm. Kijk, en als mensen zo'n voorwaarden negeren, ja, dan is het klaar. Dus dan ben je wel voor een strengere straf? Ik ben helemaal niet tegen een strengere straf, maar het straffen, dat moet wel maatwerk zijn. Maar dit zijn geen straffen, dit zijn maatregelen. En hier komt geen strafrechter aan te pas. Dit is de bestuurskant van de zaak. Maar als we het dan hebben over de cliënten, ik jij het verhaal mensen eruit een baan kwijt, huis kwijt, skiing, suicidaal. Ja. Jij dat een soort? Nou, veel te veel. Daarom is het ook daarom heeft de Raad van State ook gezegd dat dit een disproportionele maatregel is. Dit gaat gewoon veel te ver. Ja. Nou zou de Vereniging van de Verkeersslachtoffers, en daar hebben ze misschien wel een punt bij. Ja, zij denken dat het aantal verkeersdelen maar zo'n 50 in het jaar nemen zal. Ze ben dus net tevreden met dit besluit. Wat zeg je dat zijn ouders van een Benzie die het onrieden is, toch die te volle dronken heeft? Ja. Kijk, om eerst even het eerste punt. Hè. Ik bedoel, ik denk dat je maatwerk moet leveren. Hè. Kijk, de huidige procedure, zoals die tot vandaag was, dat is confectiewerk. Dat moet je niet doen, je moet maatwerk leveren. En als je maatwerk levert, dan kun je dus inderdaad een maatpak aanschaffen. En dan kun je dus ook. Maar het is toch echt op een gegeven moment duidelijk 4 pils is te vol als je begint te rieden binnen, dan wil je dat toch net? Dan mag je er toch mee ophouden? Ja, maar dan moet je ook door middel van een prachtige publiciteitscampagne, moet je daar op een gegeven moment ook de aandacht aan besteden. Moet je zeggen van jongens, dat en dat staat je te wachten. Want wist je dat trouwens, even op tafel, wist je dat dit de consequentie weer? Van een alcoholslot? Nou, als je zo'n pilsjes te volle drinkt, dat dan een alcoholslot krijgen. Ja, dat wist ik wel, ja. Dat wist het wel. Heeft het wel eens dingen? Zo'n pilsjes te volle? Nee, dat heb ik nog nooit niet, nee. Het is één keer voorgekomen, maar dat is goed gegaan, gelukkig. Maar het feit dat je inderdaad al zoveel drinkt, is eigenlijk al raar, toch? Ik bedoel, dan is zo'n slot gewoon een consequentie daarvan. Ja, kijk, op zich heb ik ook geen bezwaar tegen maar mensen die voor de eerste keer worden gepakt, die van die maatregel geen kennis hadden. Hè? Nee. Vooral in het begin was dat heel erg gezegd. Van, daar hebben we nog nooit van gehoord. Hoe kan dat nou? Die moet je op een gegeven moment waarschuwen. Zeggen van, denk erom. Hè? Als het een incident is, als je first offender bent, dan kun je door middel van de bijzondere voorwaarden kun je aantonen, ik ben het rijbewijs waard. Ja, als je dan vervolgens met zo'n voorwaarde toch onder de invloed achter het stuur kruipt, ja, Oké, dat is duidelijk. Jo bent dus nog net clear. Je wil eigenlijk dus ook nog dat de alcoholslotten die ten oog zitten, dat die voortgaan. Ja. Sterker maar de street, daarin. Maar wel duidelijk wezen dat natuurlijk aan de andere kant ons zit dat mensen natuurlijk echt met alcohol rieden moeten. Dat doen we trouwens met een aantal collega's in het land, hè? Ja. Dus dat doe ik niet alleen. Nee, dat doe je net alleen nog. Nou, bedankt in ieder geval voor de uitleg. Graag gedaan. In de discussie over het ijs zie ik je een exan verhaal. Keer het altijd maar weer over de vraag waar nou de schuld krijgt van de delgong van de Grijtvoel stoon. En vaak wordt dan beschuldigend wie nou loonbouw. In eerste keer willen boeren graag zinlitten dat het wolk in boer en natuur bij elkaar brengen. In uw schriege Maatse Grijden joert een portret van Samboer en dat is Klaas Oevering. Maart. Het licht krijgt weer kleur. Het loon luidt al langer in naar Nijlibben.
Je moezenpleeg of hazenpest die dat keren kan. Het viel erop. Maar net voor de aaizieker. Die met zijn pet onder de kapstok en de handen thuis houden. Hoe viel dat voor het veld? Is het feest voor de vogels? Of wordt er in stilte goeld in de graaide? Boeren binnen het probleem. Dat is lullig, want het is correct de boer dat wij de graaidvogel onder het tankje hebben. Vooral de skriers. Die kunnen nergens op de verhaal lonen als op het vlakke, wat dritsige gasloon dat alleen nog wij hier hebben. Of hien. Ja, het loon laat even kleer van. Wat hast je kleerlijn voor de skriers? Nou, dit loon wat laat meent, wat heb ik al bedoeld. Als 3 rieken doen. Voor het nestmateriaal voor de vogels en het zware voor extra blijven, voor het vreten. En het dekkuimpje en die plaasdraas, die skriers dat hier komt in ploegen, dan ben je zo'n soort plakjes, dan strieken ze de eerste deel. Boeren bij Itzegeer hebben haar verenigen in de Skriersekrieten. Een groep mensen die haar inspant om van haar loon weer een ideale skriersebiotoop te maken. Ik zwaar gewoon van een mozaïek als het ware. Dat elk perceel of een deel van een polder heeft verschillende gaslengtes. En dat is vooral van belang voor het opgroeien van de pieken. Want daar gaat het heel vaak fout met een graaidevogel. Ja wist, je kent het skieren, landbouw en natuur. Zodat de boer de handen vrij had om zijn productie op te vieren. Maar Klaas Oevering had een hillige missie. Hij wilde de skriers en de boer net uit elkaar hellen, maar juist weer bij elkaar brengen. Ik denk dat het juist bij de boeren leren mag. Want die kennen goed op een graaidevogel passie, had ze maar weten hoe. En als het maar mogelijk is dat het kan, economisch, dan laat hij van mij de sleutel, denk ik. En dat hoeft bevoorst net te leren dat extensief of ouderwets boertje, zegt Oeverink. Sterker, het zou wel eens heel efficiënt en modern wezen kennen. Moest ik zien wat voor product als er al is. Dat is volle kruidenrieker en structuurrieker. En ik kan zien dat ik een goede werking heb op persoons van elkaar en dat ze daar mooi ouder worden. Dus ik ben eigenlijk meer op zoek naar het optimale model. Zie ik hier tussen evenwicht. Want de boer zou wel eens net alleen nog het probleem, maar vooral ook de oplossing wijzen kennen. Alle indicatoren die duiden erop dat het heus wel mogelijk is. Alleen dan moest het wel mogelijk zijn, economisch. Met naar efficiëntmodel zocht worden van hoe kan deze manier van werken en economisch het woord van mij rendabel maken. Dat ik de volgende generatie hier weer maar verder kan. Daar moeten we al energie op inzetten. En naar de natuurman, de ijszieker en de boer zorgen we morgen tot besluit naar het verhaal van de bestuurder. Hoe zit deputaire Johannes Kramer in deze ijsziekerskwestie? Dat dus morgen. Ja, en morgen, om deze tijd heen, zit hij, Jenny Onkermij, op 10 kilometer hichte boppen Azië onderwijs naar Japan. Muzikant Marius van der Leij van het duo The Given Horse, die zal 4 weken lang met zijn compagnon Johannes Peetsma naar Japan om maar één doel te realiseren. En dat is zo beroemd mogelijk te worden. Of net? Dat is het. We gaan het proberen. We gaan kijken hoe het is om zonder enige bekendheid te kijken hoe ver kunnen we komen. Ja, binnen een praktische verhaal. Ja. Weet je dan het Sinoren in Japan, volgens mij. Ik weet net hoe goed ze binnen in het Nederlands. Niet goed. Dus ja, er is een telefoon bij, want die werden wel wat op het tocht, hè? Ja, klopt. Kijk, stel je voor Johannes die rent naakt over straat daar en dat zou niet mogen. Dat zou kunnen. Ik weet net hoe ze in Japan binnen, je binnen jurist hier, maar dat? Nee, ik denk het niet. Nou, stel dat gebeurt, dan kan ik zeggen tegen mijn telefoon: ik heb recht op een advocaat. Mocht dat gebeuren, dan zitten wij helemaal gebakken. Dus wat is dit nou, een vertaalcomputer? Ja, dat is een app die vertaalt eigenlijk alles wat ik wil weten. Ja, doe nog eens wat. Even niet, die hem daar. Bestel even een satéetje. Ja, nog eens even 2 bieren en een saté of zo. Of een, Mag ik 2 biertjes en een saté? Nou, ik zie jij de saté 3. Nou, dat is ideaal. En dus heb je dus een vertaalapparaat van je teksten.
neem ik aan. ja, dat had goed gekund. Ik had een geplastificeerd briefje bij me, die heb ik helaas vergeten. Waar ook op staat dat we in restaurants onszelf aanbieden om te spelen in ruil voor eten of gratis drank bijvoorbeeld. Of, maar die tekens erop. Zo van, ja, precies. Ik weet zelf niet wat er staat, maar hele aardige mensen vanuit Japan hebben dat voor ons vertaald. En iemand uit Friesland heeft het voor ons ook vertaald. Nou, dan kunnen we filosoferen hoe dat wij in Japan, maar dat was lekker beleven. Maar je hebt het als Jedderdien. Ben je naar Amerika gegaan? En dan heb ik een draaiboek van bijhouden en dan hebben wij een liedcompilaties van maken. Leuk. En de eerste dollar is binnen. Dus laat die tellen maar beginnen. 1, 2, 3. Now it's hard being on my own. Head is enough. You know my lady Philip. En daar wordt nou nog hoe praten, hè? Ja, misschien wel, ja. Ja, er zijn mooie dingen gebeurd, inderdaad. Ja, maar wat droogde je hem om dat te doen? Nou, het was het tweede jaar van onze opleiding in Popacademie. En we wilden eigenlijk gewoon een mediageniek project draaien waarbij de bandnaam gelijk de wereld ingeschopt zou zijn. En dat is aardig gelukt. We hebben het goed aangepakt, ook met landelijke media en nationale. Werd er veel aandacht aan besteed, dus dat is goed gegaan. Ja, en dat moet dus nou ook in Japan gebeuren. Ja. Wat verwacht Stefan? Want de internationale doorbraak is natuurlijk een beetje uitpleun. Klopt. Ik verwacht ook niet dat het gaat gebeuren dat wij daar in één keer op worden gewacht door duizenden schreeuwende fans. Dat zou heel mooi zijn. Dus je een soort naar Bien trouwens. Ja, wie weet. Maar ik denk gewoon dat we er echt wel opvallen al. Door alleen de verschijning. We zijn veel groter natuurlijk. En we gaan ook heel veel dingen doen om in de picture te staan. Ook met media en dat soort dingen proberen te doen. Flashmobs en overal opduiken. En desnoods zo'n studio binnenvallen als er een programma gaat. Ja, dat is een jongensdroom. Zou kunnen, ja. Hey, en ik wil aardig, want we hebben eerst een filmpje van een ontmoeting met een man in New Orleans, leuk, hè? Een stripmuzikant. Klopt. Dus ik wil even een shim, want die heeft een heel soort van je budget, hè, uiteindelijk. So you've been busking for how long now? 27 years. 27 years. You can make a living of it. You gotta have the right song list. You are always going to get paid playing Mr. Bojangles. I met him in a cell way down in New Orleans. Ja, wat wil je van man? Dat was een straatmuzikant die eigenlijk al reizende in New Orleans terecht was gekomen. En die heeft gewoon kinderen, heeft geen idee waar ze zijn. En speelt eigenlijk voor een fles whisky en zegt dat hij heel veel geld verdient. Maar uiteindelijk aan het eind van de dag vraagt hij ons of wij zijn cd'tje willen kopen voor $5, zodat hij weer een fles whisky kan halen. Dus zoveel verdiende hij ook weer niet. Maar hij was wel rijk op zijn manier, zeg maar. Ja. Dat was wel mooi om te zien. En ben je hem dat ook op je manier, Riek? Op zich wel. Het is nog gaande. We zijn nog bezig. Ik ben benieuwd wat er morgen allemaal Riek in je hol, Riek in wat je... Ja, dat wel op zich. Maar ja, we zijn heel erg bezig met het uitbouwen van dit hele project en alle projecten die we nog gaan doen. En we geven workshops en doen ook dat soort dingen erbij. Dus we worden steeds rijker eigenlijk. Ja. Er is hier die zei, je bent een beetje de roegere versie van Nick en Simon. Ja, Nick en Simon met tattoos inderdaad. Tweestemmig en een soort Willem-uitje. Daar heeft hij een gitaar bij die, want er is iets wat geïnspireerd is op dit vorige stukje. Ja. Is dat voor die spullen? Dat kan. Dat ga ik doen. Hoe heet dat? Een beetje naar achteren. Ja, kom maar wat naar achteren. Het heet eigenlijk gewoon New Orleans. En het gaat als volgt. I've been doing this for years. Hopping trains to get around. Yes, of course I have some kids, but their dad was never found. No dope, no flop. No, I will never stop. The only way is up. Drink whiskey till I drop down. When I get up, no, I will never stop. The only way is up. Drink whiskey till I drop down in New Orleans. Throw me some beats. Ja, mooi hè. Ja, prachtig.
Nou, dat had je hem oer een moanne waarom binnen, dan jij dit is in het Japans. Ja, nou, dan wel. noem ik het om dat hele noemen we niet te spelen. Het zit er weer op, Bient. Ik wens je die een heel soort succes daar. Dankjewel. En laten we hopen dat er Japan geen grut was, hè? Ja. Er binnenkomen hele grut artiesten waar, alleen nog wij kennen ze nog net zo. Nee, klopt. Nee, ik hoop dat ik echt met een goed verhaal terugkom. Oké, super. Nou, is te volgen bij Willem, hè? Noorderwien. Ja, Noorderwien. Die heeft en, contact met je. Via Flabber, dat is een grote website. En via onze Facebook van The Given Horse. Dus ik zou zeggen, check het. Heren, gezellig Joen al hier verder bedankt voor je verhaal. Ja, dit weer Bient voor Joen. Morgen zit de acteur Dirk de Lintjer. Hij maakt het bekend dat hij in een film speelt dat baseerd is op een verneemd Fries boek. Wat voor boek? Dat Sjogge Jamon, dat is nog geheim. Ja, en van nou nog een hele mooie Joen te wezen.